Vandaag in een nieuwe aflevering van In het Zinneke gaan we iemand verrassen die voor ons van TV Valkenburg heel speciaal is. Hij gaat ermee stoppen, een groot gemis voor onze omroep. Goedenavond Henk. Nancy? Hallo, wij zijn van het programma In het Zinneke, dat kent u vast wel hè? Nou, dat ken ik zeker. U mag even Wat een verrassing. Even het vest dicht doen, het is koud. Ja, u mag even de microfoon pakken wat daar ligt. Joh, Nancy, wat een verrassing. Ja, u weet er alles van, dat wij wel eens mensen verrassen natuurlijk in ons programma In het Zinneke. En dat wilden we bij u deze keer doen. Hallo Marcel. Ik zal een beetje hier gaan staan Goedenavond. dan. Ja, je kent het programma als de beste Ja, natuurlijk als ook, geen net ander, zoals ja. Henk. Ja, wij willen vanuit TV Valkenburg jullie verrassen met het programma In het Zinneke. Omdat jullie heel veel voor TV Valkenburg hebben gedaan. Helaas, Henk, ga jij stoppen. Marcel neemt het nog een beetje... die neemt het nog een beetje door, maar jullie Marcel twee... blijft nog een beetje verbonden aan TV Valkenburg. Ja. Jullie Omdat, twee... omdat alles wat hij doet, kan ook digitaal via het internet. Ja. Ja, want 8 jaar zijn jullie erbij verbonden sowieso. Precies 8 jaar. En helaas gaan jullie stoppen. Kunnen jullie uitleggen waarom jullie gaan stoppen? Nou ja, ik ben gepensioneerd ondertussen, dus ook van het gewone werk. Want bij TV Valkenburg werken is wel werken, maar vrijwilligerswerk. Maar ik ben ondertussen gepensioneerd en dan ga je toch een beetje weer terugdenken aan vroeger. En waar kom ik vandaan? En ik kom dan toevallig uit Zeeland. Ik ben daar geboren en getogen. En ik ben altijd heel erg blij als ik de zee en de duinen en het strand weer zie. En daar ga ik naar terug. Ja, jullie gaan weer in Zeeland wonen. Ja. En dat was ook nog een beetje een trieste aangelegenheid, waardoor dat nu natuurlijk een beetje meer opspeelde, Henk. Het klopt, hè? Je bent op korte tijd allebei je ouders verloren. Ja, dat is waar. Ja. Dat was nu 2 maanden geleden. Die woonden ook in Zeeland. En het was een beetje een verrassing eigenlijk om ze te gaan vertellen dat we ook terug naar Zeeland zouden komen. Maar dat hebben we niet meer kunnen vertellen, want mijn moeder is helaas met hartfalen ineens overleden. En mijn vader, ja, die kon niet meer leven zonder haar. Dus die heeft gewoon zelf besloten na een week van het is voor mij ook klaar. Ja. En toen was ik ze in 1 week alle 2 kwijt. Ja, heel zwaar. Heel Ja. zwaar lijkt me dat. Dus niet alleen om de reden TV Valkenburg, maar ook om die reden vonden wij dat je zeker het verdient aan jullie allebei om in het Zinneke gezet te worden. Nou, wat lief. Leuk, ja. En sowieso, ja, veel mensen beseffen dat niet, maar vrijwilligerswerk en TV Valkenburg vooral ook. Het kost heel veel tijd, energie. En jullie beiden hebben jullie ontzettend voor TV Valkenburg ingezet. Marcel vaak op de achtergrond, Henk wat meer op de voorgrond. Maar ja, je weet in een goed huwelijk, de persoon op de achtergrond is daar ook zeer, zeer, zeer belangrijk bij. Want anders kon jij het niet doen, Henk. Dat is gewoon Dat zo. klopt. Nee, maar Marcel heeft daar ook een heel groot deel aan gehad. Om de zender te krijgen waar het nu staat. Want ik moet eerlijk zeggen, niet alleen Valkenburg is me heel dierbaar geworden. Want we hebben hier meer dan 20 jaar gewoond. Maar ook de zender TV Valkenburg is me heel dierbaar geworden. En we hebben toch van dat kleine omroepje, want zo groot zijn we ook weer niet. We zijn geen RTV Maastricht of zo. Maar dat kleine omroepje hebben we toch een behoorlijk professionele organisatie weten te maken. En met een ontzettend goed, niet alleen goede tv-zender, maar ook een hele goede website. Ik zeg dat graag natuurlijk, dat het een goede website is. Maar we horen dat ook terug. We zien het ook in de cijfers. Ja. Want de gemeente Valkenburg is natuurlijk maar 1/5 bijvoorbeeld van de gemeente Maastricht. Maar we hebben op onze website net zoveel bezoekers als RTV Maastricht. Ja. En we hebben meer social media bereik zelfs dan RTV Maastricht. Terwijl we maar 1/5 van het aantal inwoners hebben. Ja. En dat maakt wel een groot verschil. Dat betekent dus eigenlijk dat we gewoon heel succesvol zijn als TV Valkenburg. Ja. En daarom zijn we ook heel trots op TV Valkenburg. Ja. Dus het doet ook wel een beetje pijn om het achter te laten. Maar ja, terug naar je roots, dat is ook iets wat op een gegeven moment heel erg belangrijk gaat worden. En ten slotte moet je ook eigenlijk aan jezelf denken.
En als Ja, dat ja, voorop dat is staat, zo. dan is dat zo. Ja, die tijd Ja. is nu gekomen. Ja, je noemt net al iets, in die 8 jaar is dat dus veranderd. Is er nog iets wat veranderd is in die 8 jaar dat jullie erbij zijn? Wat wel soms demotiverend werkt, is dat je reacties leest alsof mensen denken dat TV Valkenburg een professionele, duur betaalde, gesubsidieerde omroep is. Ja. En wat mensen zich niet realiseren is dat we met alleen maar vrijwilligers werken. En Die het er ieder zijn allemaal hobby. maar bij doen. Ja. Die het erbij Ja. doen. En de hoeveelheid subsidie die we krijgen is maar een fractie. Dat is iets van 10.000 euro per jaar. En dat komt niet eens van de gemeente, maar dat komt vanuit de overheid, de landelijke overheid. En daar moeten we het mee doen. Terwijl de reacties er soms zijn van ja, jullie zijn duur betaalde potverteerders. Ja, dat is het dus niet. Nou, geen cent. We houden er geen cent. Jij, Nancy, wordt ook niet betaald. Nee. Ik werd ook nooit betaald. Nee. Dat is omdat het vrijwilligerswerk is. Ja. Maar we hebben het altijd heel graag gedaan. Noem eens even snel een van jullie mooiste momenten bij TV Valkenburg. Wat schiet je er binnen? Dat waren er heel veel. Maar ik vond inderdaad, dat is wel een goeie. We hebben voor de coronacrisis altijd vanuit Château Sint-Gerlach hebben we een jaarlijkse sportgala, sportprijzen uitzending gedaan, live met publiek. En dat was heel erg leuk om de lokale sporthelden even in het zonnetje te zetten. En dat is toch iets wat we als kleine omroep voor elkaar kregen om live uit te zenden. En ook in de sportwereld werd dat heel dankbaar ontvangen, dat we daar aandacht aan besteden. Ja, dat vind ik toch wel een van de mooie momenten. Maar ja, denk aan de vastelavondsprogramma's waar je zelf ook in het verleden voordat je de baby kreeg heel actief bij was. En nu even niet, omdat corona er natuurlijk is en alle roet in het eten gooit. Maar ja, de vastelavond heeft ons ook altijd mooie programma's gebracht. Niet alleen het café, maar ook de optocht, die altijd dankbaar door veel mensen wordt bekeken. Ja, dat zijn toch dingen die lang bijblijven. Nou, bij deze wil ik jullie dit mooie bloemetje overhandigen. Nou, super. Echt niet Vanuit verwacht. En wat heel lief. TV Valkenburg willen wij jullie echt heel erg bedanken voor alles wat jullie hebben gedaan. En we hopen jullie zeker in Valkenburg en bij TV Valkenburg nog te zien. En Marcel, zoals je al zei, je gaat op technisch gebied, blijf je op de achtergrond meewerken. Ja. Maar, nou, één ding weet ik wel. Ik zal TV Valkenburg wel blijven volgen via de media, social media en de filmpjes en de nieuwsbrief. Dus wat dat betreft blijf ik wel natuurlijk stiekem elke dag even kijken van wat gebeurt er allemaal. Ja, dat is mooi. Want zeker met jouw kennis, hè, want in het verleden, dat weten veel mensen niet, maar voordat je bij TV Valkenburg kwam, heb je ook altijd in de omroepenwereld gezeten. Ja, ik heb altijd bij de omroep gewerkt. Ja, Ja, je hebt veel kennis van zaken, dus zeker altijd feedback blijven geven. absoluut. Veel succes Bedankt. verder en ook succes met de verhuizing en verder jullie leven. Dankjewel. Dankjewel. Dit was weer een aflevering van In het Zonneke. Kent u ook iemand die het verdient om in het zonneke gezet te worden? Iemand die het misschien even nodig heeft, of een vrijwilliger of een mantelzorger? Mail dan naar inhetzonneke@tvvalkenburg.tv. En wellicht dat we de volgende keer bij diegene langs gaan.